Het is een stukje onrust, frustratie en ik wel verdriet. Omdat je gewoon de hele tijd bezig bent om alles weer wat op poten te zetten. En dan haast een mooi plak en dan mag er eigenlijk weer bij. Het zit jip bij de vereniging. Nu kunnen ze nog trainen op een veld in Twieselerheide. Maar opnieuw moet HSV het Noorden op ziek naar een oorplak. We hebben nou een jel hier, hebben we hier aan het trainen geweest. En vanwege oerlest van een huis hier, die hier vlakbij woont. Die meisjes die hebben les van onze jachtpjellen. En die hebben les van het gloed. Het kost ontiegelijk veel tijd en energie om een veld te regelen en überhaupt te krijgen. Dus we moeten nou weer op ziek. We trainen wel samen met nog een orenkringgroep, maar die zit in het tillen. Nou, en die maakt ik voort. Dus er zit wel haast bij. Naast alle emoties kost het de club ook een soort geld. We zijn wat een armlastige vereniging, maar toch met Pine Mooi hebben we dit veld ingericht. Dat kost €2000 en alles verdwijnt sneeuw voor de zon nou. De vereniging beziekt via verschillende kanalen een nieuw veld te krijgen. Maar rond nota zonder resultaat. Het zit maar net op. Ik denk dat het vooral is omdat de gemeente een beetje onbekend is met de sport. Als het vergelijkt is met een voetbalvereniging, die zitten eigenlijk overal. Maar die hebben ook een kantine nodig en een grote ruimte en een groot veld. En die veroorzaken eigenlijk natuurlijk ook een prutte oerlest. We vinden het gewoon heel jammer dat we geen veld krijgen kunnen. Waar we ook onze hobby /sport uitoefenen kennen.